Maar uiteraard geven we nu natuurlijk het woord aan de regeerder van Valkenberg. 3 dagen lang het woord zeggen hoe ze stadprins Jordi de Eerste. Ja, dankjewel Joep. En over die jeugdpuitjes hebben we er straks nog wel even gesproken. Leef als Lovenspring, uiteraard in een hele gooie zondagmorgen. Ik hoop dat je gisteren op overleef. Ik in ieder geval wel. Ik zie nu echt zo kijken van, ik geloof nog eens helemaal niks van. Maar morgen Stefan vragen of pap, ik weet niet of het al zoiets is, om mij een sleuteloverdrag te overhandigen. Leef als Lovenspring, nogmaals een hele goede morgen en natuurlijk van harte welkom hier bij de sleuteloverdrag op het gemeentehuis, ook namens minister Zon. We zijn allebei ontzettend groot dat Ferry voor u mogen staan als prinsenpaar. Weet ze nog pap, toen Piet tegen belde of steeg prins van Valkenberg was beuren. En er was vereerd dat hij dat vroeg. Maar dik zei ze meteen, die muts past mij niet. Het wordt het voor mij, zei ze. En kijk eens hier nu staan als vader en zoon. Is toch super of niet dan? Maar even nu aan de kumper, die realiseerde zich ook dat nu de rollen omgedraaid zijn. Ik heb het nu voor het zeggen en er moest nu 5 weken nog mee gaan luisteren. Dus pap, ik zou zeggen, ik ben nu aan het woord. Zip it, sit back and relax. Leef Vastelovensprong. Vasteloven vier ze uiteraard altijd samen. En dat is precies wat we willen. Samen met u allemaal carnaval vieren. Even alleen maar genieten en alle zorg helemaal vergeten. En dat hebben we de afgelopen weken ook al gedaan. We hebben al heel erg schoon momenten metgemaakt. En iedereen die daar aan zijn steentje heeft bijgedragen. En dan heb ik het natuurlijk over u allemaal. Dankjewel daarvoor. Altijd leuk dat je een applaus. Maar overigens was het niet zo vanzelfsprekend dat ik hier moest staan. Het was gisteravond nogal laat, of ja eigenlijk vroeg in de morgen geworden, na het inblazen. Ik word te moe om de kans naar de Heerkenbeek te lopen. Of zoals ik dat vaker zeg, word ik te moe om mijn auto toe te doen. Ik bedacht me geen moment en ik ging lekker slapen onder de nu guldwoord. Ik denk maar toch eens even kijken of dat gaat is. Maar geloof me, midden in de nacht een hoop kabaal. Onze opperbok kwam eraan. En in de lolwatterij. Hij zag mij. Luister eens even staatsprins. Ik kwam juist in het centrum een oude kameraad tegen, die ik al zeker 40 jaar niet meer gezien. Ik zeg al ja, opperbok, ik zal hem nog sterker vertellen. Ik heb juist iemand tegen die ik nog nooit gezien. Maar daarna toch in een lichte vorm van paniek bij de burger. Er is ook nog een slaapplaats. Maar niet zomaar een plaats. Er moest een hotel zijn met minimaal 5 sterren. Ik zag, je bedoelt zeker Croix de Bourgogne, maar dat is er nog niet, dus draai maar lekker weer. Maar, afgelopen 26 januari heeft er in Hotel Bottenweg een informatieavond plaatsgevonden over de nieuwe boekplannen van dit hotel. Initiatief nummer 2 Rocks is gans van boven de rivieren naar Oes-Valkenberg gekomen om deze te verzorgen. Om vervolgens met de mededeling te komen dat het nog onduidelijk is of er überhaupt wel parkeerplaatsje voor de gasten van het hotel zullen komen. Dat zou toch wel een behoorlijke domper zijn. Want parkeren en Valkenberg, die twee woorden gewoon eigenlijk net zo goed samen als water en vuur. En even tussendoor, parkeerplaatsen zijn net als Vrolu, de beste zijn altijd al bezat. Dankjewel. Maar goed, misschien dat we dan toch de nieuwe kerk moeten gaan slopen. En vervolgens op die plek extra parkeerplaatsje aan te leggen. Want ook de kwestie nieuwe kerk is nog steeds een groot vraagteken. Dankjewel. Ik kreeg idee van waarom, ja. Maar goed, het hotel is er nog niet. Maar het nieuwe woonwinkelcentrum begint wel al een goede vorm aan te nemen. Het woonwinkelcentrum moet zijn eigen burger een woning zal betrekken. Eigen kei van een hoes. Wanneer er ook gaat wonen, dat is nog maar de vraag. Misschien wordt het wel gewoon zijn boeteverblijf. Maar dan wil ik jij eigenlijk, als het even kind, de burger die mij naar voren halen. Met de buitenmars mag ook, maar hoeft niet. Want lieve u, vlak voor de kerst hebben pap en ik al kennis mogen maken met de burgemeester hemzelf en zijn echtgenoten. Bij deze willen we hem ook hartelijk bedanken voor de warme ontvangst. De champagne was erg lekker en ook de beer heeft toch wel heel goed gesmaakt.
Gelukkig niet te goed, anders waren we waarschijnlijk het eerste prinsenpaar ooit geweest dat de Beukhof voor goed gerolde in plaats van goed gelopen. Maar ja, van de andere kant, het moet ook een keer kennen. Want alcoholvrij bier of alcoholvrije champagne wordt ook geen optie geweest natuurlijk. Dat is eigenlijk hetzelfde als in de BH en de Wesley. Het beste is eruit. Maar, moet ik ook niet even bij zeggen, niet alleen de drank wordt goed verzorgd, ook de koffie met het gebak. Als ik goed mag geloven, wordt het zelfs nog beter verzorgd dan afgelopen jaren. Hij is de burgemeester dan misschien toch stiekem de verwachting een prinses te mogen verwelkomen. Helaas, de wens is nog helemaal niet goed gekomen. Maar burger, verhopen dat Gerard ook een beetje gezellig voor me doet. Zo ja, willen we Gerard nog wel eens een keer bij u op de koffie komen. Moet ik trouwens wel even bij zeggen, en bij vermelden dus, dat mijn pap liever thee drinkt dan koffie. En daarom wil ik eigenlijk de volgende vraag stellen. Wat is nu volgens u het verschil tussen een theezakje en een tampon? Weet je dat? Geen idee. Geen enkel idee. Pap zorgt ook voor de koffie gewoon als ik dit. Wow. Dus bij deze. Oh, het is binnen de lijntjes, Paul, maar binnen. Gelukkig maar. Maar, leef als ze over terug, laat ik het nu eens over die macht over die 3 dagen. Wat kan van nu in de 3 dagen allemaal veranderen? Het strooibeleid. Afgelopen dagen heeft het geregend dat het giet, maar dat was in januari anders. Het sneeuwde ineens. En wat bleek? De weg naar onze president Joep wist de zoutwagen maar liefst 3 keer te vingen en de Prinselijke Barbarostraat gaat niet. De Keersmaat Award 2015. Afgelopen jaar wordt uw stadje uitgeroepen tot Keerstad van Europa. Fantastisch toch, of niet? Een dag later echter kondigde de fluwelen God aan in 2016 niet meer open te gaan. Dat kan natuurlijk niet laten gebeuren. De prachtige ruïne, volgens ingewijde bronnen, moet die afgeboet worden. Waarom? Het is me eigenlijk een groot raadsel. Of is het zo dat onze opperbokte ruïne vanaf je nieuwe woning wil ik inzien? Had je dan misschien niet beter gewoon het penthouse kunnen kopen, boven de bovenste verdieping? Maar misschien wordt het toch gaat te woord gegrepen, laat dat geen figuurlijk. Het kunstgras bij de voetbalvereniging Waldenberg. Eindelijk, het is er toch van gekomen ook. Als we het altijd voor het zeggen hebben, wordt het wel een lange tijd geleden gerealiseerd geworden. Want het is zo belangrijk natuurlijk dat firmen dus alle blijven sporten en zeker ook de jeugd. Of is het zo dat onze burger het met opzet heeft tegengehouden? Misschien rekent het er wel op dat er het kunstgras overblijft, omdat er ze nu balkon kunnen bekleien. Als een nieuwe woning in het winkelcentrum klaar is, bij deze geef ik als lid van voetbalvereniging Walram groen licht. Dan de Polvermolen. De lekkende geldkraan van Valkenberg aan de Geul. Wat gaan we daar nog mee doen? Ik heb eigenlijk geen flauw idee. Wat zou we doen? Een grote discotheek. Een mega hanenbar. Een grote McDonald's. Weet Gerard, ik zou het niet weten, maar dat zijn we dan wel. Maar ik heb wel een ander voorstel. Misschien dat we daar een keer de zoetkoel naar Valkenberg kunnen halen in plaats van de Vendo. En door een heel groot feest kunnen boeren als de burger 70 jaar wordt. En dat heeft eigenlijk wel mijn voorkeur, moet ik zeggen. Zo, ik denk dat ik toch wel het belangrijke punt al heb gehad ondertussen. Pap, wil je misschien nog gaan toevoegen? Of, Ik denk dat ze maar goed gedaan hebben, Sjoerd. Ik denk, het is netjes binnen de lijntjes gebleven. Soms een beetje eroverheen, maar ook wel. Ja, ik hou het beter kunnen verwoorden, Jordi. Ja, goed. Want hier gaan we even kijken, ik ben gans van dichte tekst kwijt. Ja, nou goed, ik blijf nogmaals bij de keuze. Inderdaad, het is Prins Bis geworden. Ik schik me toch wel in de rol. Wie shit en wie jour daar nog eens TV voor die 6 weken. Maar ja, goed. Of ja, wij hebben de macht. Of zegt dit jullie nog wat? Of ik, ja man, ik heb toch een met dit zo woord houden. Op de dag van de dans zit ik door. Nou, dan wordt het wel even anders. Hoop nog even vrijheid. Dus ik vanzelf het heft toch even in handen moeten pakken en zo. Het is nou en gewoon niet. Dus dat was toch netjes in bed kunnen liggen met de stoeien. Dus, ja, voor de rest, ja.
heb ik nog 3 dagen echt te checken. En we doen met heel veel plezier, niet? Samen. En dan hoor dat ik me weer een man heuvel. Het is eerst wel, ik heb een goede keuze gemaakt, ik prins en ik minister, maar dat kunnen we nu toch niet meer veranderen. Ervaren dan. Oh dan. Nu er zin in, klaar. Ik bedoel, wacht even. Ik wil toch nog heel even mededelen ook dat gisteren Toes Dubbelveer zei. Want, nou dat oud wief bij elkaar extreem veel nog het gaat bij CV de Laaiers. Hoor ze gistermorgen gelukkig weer terecht. Want zeg nu zelf, welke vrouw van die leeftijd zou er niet eens een keer flink in de water gelachen willen worden door een stil van zo'n jonge kerel staan. En de kumbut, dat wordt misschien nog wel erger, doordat onze moeilijkmaker Joep op oude wieverbal de jas van de stadsprins heeft metgenomen. Ja Joep, is dit een veel vief en deze awkward truc in het hoes van de prins. En daarom wil ik hier Joep even naar voren halen, op een bijzondere manier te decoreren. Want ik weet zeker dat ze hier in de toekomst gaat en zal hebben. Dus Joep, aan u. Voor heb ik het voordig. En ik weet het nogmaals heel zeker, het gaat ganz goed komen in de toekomst. Dit is de klei. Is toch goed opgelukt, Joep, of niet zo? Ik vind het mooi. Ik vind het ook mooi, joh. En dan kent de mensen geen voorrang meer ontstaan met die jassen. Dat is het belangrijkste, dat was eigenlijk de boodschap van de decoratie. Nee, vastelovensprong, je wordt uiteraard best wel kort gehouden ook. Ik hoop dat het een beetje kort en krachtig wordt. Uiteraard wensen John en ik, ja, mijn minister John natuurlijk, u een hele schone vastelovend. Want vergeet niet, vastelovend is voor jong en oud, groot en klein. En vastelovend maakt ze samen en Nederlijn. Allah en dankjewel.